Goede voornemens Venray. Stef Klasses nieuwe single. Het is vandaag 18 december. Dit is het Pelemaasjournaal. Martin Wijnhoven keert terug in de raad. Hij is vanavond beëdigd als nieuw raadslid van Samenwerking Venray. Hij wordt de opvolger van de vorige week maandag overleden Gerrit Verkoeien. Wijnhoven zat al eerder, van 2002 tot 2006, in de gemeenteraad. Bij de verkiezingen van november 2009 viel hij als nummer 6 op de kieslijst, net buiten de boot. Het duurt nog 2 weken voor de jaarwisseling. Genoeg tijd voor iedereen in Venray om zijn goede voornemens nog even op een rijtje te zetten voor 2013. Pelemaas TV polst op straat wat men zich voorneemt. Wat zijn uw goede voornemens voor 2013? Om zo gezond mogelijk te leven. En hoe doe je dat? Ja, nou, gewoon normaal. Hoe dat ik het altijd gedaan heb. Die heb ik niet. Ik ben gepensioneerd en ik heb alles wat ik wil, dus ik heb geen voornemens. Niks van het lijstje, afvallen, stoppen met roken? Niks. Heb ik allemaal niet. Ik rook niet en ik drink niet. Wat zijn uw goede voornemens voor 2013? Niet te veel te eten en goed zijn voor een ander, dat is het. Oké, goede voornemen heb ik nog helemaal niet over nagedacht. Goede voornemen is, laten we met z'n allen een bijdrage leveren aan een hele mooie wereld. Nou, daar moet ik nog even over nadenken, maar het duurt nog even een weekje. Hè? Van veel geluk, gezondheid en veel plezier maken in het nieuwe jaar. Geen lijstje met bepaalde wensen voor 2013? Nou, op dit moment nog niet. Ik denk altijd van als je geluk hebt en je bent gezond, dan ben ik al heel erg blij. Wat zijn uw goede voornemens voor 2013? Ja, dat... Nou, ik hoef er echt niet lang over te denken. Nou, eigenlijk maak ik geen voornemens meer. Alleen leven bij de dag. En aardig zijn voor iedereen om je heen. Lukt dat een beetje? Dat lukt, daar doe ik mijn best voor. En dan wie goed doet, goed ontmoet, hè? Zo werkt het. Lief zijn voor elkaar. Dat is eigenlijk alles. 2 Venrayse liedjes in de halve finale van het Limburgs Vaste Loves Liedjesconcours. Mieke Jansen en Bjorn Poels met Os Bestorn en de Stappers met Hangen behoren tot de 60 halve finalisten. Eind december en begin januari vinden de 3 halve finales plaats. Het publiek kan zijn stem uitbrengen via een bon in de Limburgse kranten of via de telefoon. De finale van LVK wordt op 1 februari gehouden in Maasniel. De Stappers zitten in de eerste halve finale op 29 december. Bjorn en Mieke in de tweede op 12 januari. Singer-songwriter Stef Klasses uit Veulen heeft een nieuwe single geschreven. Deze heeft hij online geplaatst voor het goede doel. Je kunt zelf bepalen wat je voor het nummer betaalt. De totale opbrengst gaat naar de stichting Pink Ribbon, die zich inzet voor borstkanker. De inspiratie om iets te doen voor deze organisatie kwam voort uit persoonlijke ervaringen. Het idee om het liedje zeg maar online te plaatsen en dat mensen zelf kunnen bepalen wat ze betalen is eigenlijk ontstaan door het met een leraar van mij erover te hebben. En omdat mijn moeder eigenlijk heeft gevochten tegen die ziekte en dankzij de stichting heeft ze het overwonnen. En toen is eigenlijk het idee ontstaan om daar ook een steentje aan bij te dragen. En op die manier kan ik in ieder geval iets doen voor de stichting. Puzzles won't figure out themselves, problems should be. Het nummer staat eigenlijk vrij los van de actie. Maar het liedje gaat over dat het soms beter is om elkaar los te laten. En dat het is eigenlijk net als een puzzel waar de stukjes van niet in elkaar passen. Je hebt zaterdag online geplaatst. Heb je al enig idee van hoe het gaat? Sommige mensen kunnen niet betalen via de functie van Bandcamp. En daar heb ik eigenlijk een e-mailadres voor aangemaakt, zodat ze mij een mailtje kunnen sturen. En dat is single@stefklasses.com. En dan kunnen we het via de mail dan toch regelen. Zodat ze toch ook hun steentje bij kunnen dragen. Nog ongeveer 2 weken kan het nummer via de website gedownload worden. Stef hoopt op een zo hoog mogelijke opbrengst voor het goede doel.
we couldn't figure out one. We both know that war is over, battle ain't won. Tot zover het laatste Pillemaarsjournaal van 2012. Tips voor het nieuwe jaar kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond ziet u Sportlicht met Leslie Barends. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Het koelt af naar 2 graden. In de ochtend zijn er dichte mistbanken. Overdag is het droog. Na het oplossen van de mist is er een afwisseling van bewolking en opklaringen. De wind is zwak. 'S Middags tijdens opklaringen komt de temperatuur uit op zo'n 6 graden. Wij wensen u hele prettige feestdagen en alle beste voor 2013. Graag tot donderdag 3 januari bij het Pillemaarsjournaal.